Op YouTube zijn jongeren de baas, maar dat neemt niet weg dat bezoekers verschillende leeftijden en denkniveaus hebben. Op de meeste kanalen maakt het niks uit. Je komt voor de entertainment. Bovendien worden de meningen die er gegeven worden nauwelijks onderbouwd. Je kan in de reacties dus zeggen wat je wilt, maar het boeit toch niemand wat. Op misdefinitie zijn de onderwerpen serieus. De onderwerpen raken mensen echt. De informatie die gegeven wordt beïnvloedt mensen en ook de reacties hebben zo hun invloed. Daar moet ik toch wat mee. Het blijkt echter heel lastig te zijn om het gezellig te houden als mensen niet voor reden vatbaar zijn. Op school heb ik onder andere lessen gegeven aan brugklassers. Het eerste dat je leert is dat je voor zulke jonge leerlingen echt op de knieën moet gaan. Niet letterlijk natuurlijk, maar wel qua communicatie, omgang en kennisoverdracht. Met alle liefde wil ik alles 10 keer uitleggen en als ze het na de vakantie vergeten zijn, dan wordt het nog eens een keer herhaald. In ruil daarvoor krijg ik het respect dat ik als leerkracht nou eenmaal verdien. Op de universiteit gaat het net iets anders. Als ik daar college geef, dan zitten er in de zaal in principe alleen studenten die geïnteresseerd zijn in het vakgebied en die ook een bepaald denkniveau met zich meebrengen. En dat betekent dat je ook controversiële onderwerpen kan brengen zonder dat daar meteen een hele ruzie van ontstaat. YouTube zit er eigenlijk een beetje tussenin. Het is een openbare zaal waarin iedereen kan komen, van alle leeftijden en van alle niveaus. Dat betekent dat je toch een aantal verwachtingen moet hebben als je het een en ander goed wilt laten verlopen. Ik noem 5 verwachtingen die ik heb van mijn bezoekers. 1. Respect. Het klinkt als een dooddoener, maar respect is het allerbelangrijkst. Ik maak geen content om mensen te beledigen. Als ik dat had gewild, dan had ik er niet zoveel werk van gemaakt. Dan had ik net zo goed op een of andere anonieme website gewoon wat scheldwoorden kunnen plaatsen. Ik wil dat mensen echt iets leren waar ze later nog iets aan hebben. Je hoeft het niet met me eens te zijn, maar ik vraag wel respect voor de kennis die ik hier aandraag. Ik heb 12 jaar lang gestudeerd. Ik schrijf al 12 jaar lang politieke en maatschappelijke teksten. Ik ben al meer dan 20 jaar lang geïnteresseerd in de politiek en ik lees alles wat los en vast zit. Je kan dus zelfs, als je het niet met me eens bent, iets van me leren. 2. Leren. Je moet dan wel bereid zijn om daadwerkelijk iets te willen leren. Op school is men vooral bezig om de tere kinderzieltjes niet te kwetsen. Ze spiegelen je een sprookjeswereld voor waarin mensen eerlijk, sociaal, rechtvaardig en intelligent zijn. Dat ontwikkelt bij mensen een roze bril. Een bril waardoor ze de wereld als positief ervaren. Een bril waardoor alles leuk en gezellig en gelukkig lijkt. Op zich is daar helemaal niks mis mee. Met die roze bril kan je prima gelukkig leven. Je kan je hele leven lang onwetend blijven over wat er verder in de wereld gebeurt. Maar misdefinitie is anders. Ik beschrijf de realiteit. De harde realiteit voor veel mensen. Een realiteit waarin mensen helemaal niet zo leuk, lief en aardig zijn. Als je daarin geïnteresseerd bent, dan ben je van harte welkom. Dan kan je iets interessants leren. Als je dat liever niet wilt, dan kan je ook wegblijven. 3. Voorbereiding. Ik verwacht niet van je dat je alles weet. Dat weet ik namelijk zelf ook niet. Er zijn genoeg onderwerpen waarover anderen veel meer weten dan ik. Maar als je bij de hand gaat lopen doen in de reacties, zorg er dan tenminste voor dat je voorbereid bent. Kijk, als je oprecht iets wil weten en iets niet weet, dan wil ik je altijd een antwoord geven. Maar er zijn heel veel mensen die expres onjuiste dingen gaan lopen zeggen en dan verwachten dat ik een discussie ga voeren. Maar waarom zal ik een discussie voeren met iemand waarvan ik toch al meteen zie dat hij nooit de actualiteit volgt, niks weet en ook niet bereid is om te leren? 4. Geen misbruik. Maak geen misbruik van mijn kanaal om je eigen politieke propaganda te spammen. Dit is niet de plaats om je gelijk te halen. Als je een PVV'er bent, dan is dat prima, maar kom hier niet je blonde leider ophemelen. Als je een socialist bent, kom dan niet huilen dat de feiten aantonen dat het socialisme niet deugt. Inhoudelijk in discussie gaan mag natuurlijk altijd, maar zuigen om het zuigen, dat kan ik hier niet toestaan. 5. Hoge eisen. Er zijn mensen die mijn kanaal naar beneden proberen te halen door onredelijke eisen te stellen. Omgaan met niveauverschillen is een hele uitdaging. Wat er gebeurt als je het niet onder controle houdt, kan je elke keer weer zien als er een ruzie is in de YouTube-gemeenschap. Het is misschien een open deur, maar er zijn nu eenmaal extreem veel domme mensen. Mensen van het niveau Zwarte Piet is racisme. Mensen die naar een politiebureau gaan, aangifte doen en dan denken dat ze tijdens de verkiezingen tegen minister-president Geert Wilders hebben gestemd. Extreem domme mensen dus. Ik merk dat ik steeds minder geduld heb met deze mensen en dat ik maatregelen neem om ze van mijn kanaal te weren. En dat is jammer. Ik laat reacties liever zoveel mogelijk staan en ik wil iedereen van een antwoord voorzien. Maar deze mensen zijn niet voor reden vatbaar. Gelukkig zijn er ook veel mensen die mijn video's wel waarderen.
En deze mensen wil ik graag hartelijk bedanken.